Zwart-wit, zo wordt zinwurdig vaak tocht. Kunstconstructie en Bibliotheek Noord-Friesland willen dat verrooien. Daarom reizig je ze met een zwart-witte pop de bibliotheek in Del om zien te litten hoe wichtig nuance is. Een heel bijzonder beeld, denk ik, van mensen die binnenkomen. Maar we hebben hier een kunstconstructie hier, eigenlijk helemaal vanuit Arnhem. Er is een kunstenaarsduo die hadden deze pop maken, of dit kunstwerk. En het begint eigenlijk als een zwart-witte pop. Dus mensen denken ik wel vaak, nou, is zwart-wit. Want we zullen dat een hele soort polarisatie eigenlijk in de maatschappij, in de meerskip is. Dat zullen we waarom op televisie en in de social media en zo. Tussen zwart en wit zit altijd kleur, vindt Lieke Boersma. Beziekers plakken de pop vol met stickers, zodat de zwart-witte gedachten letterlijk kleur krijgen. Zwart-wit denken, het is altijd de uiterste, je bent vaar, je bent zeer, maar er is eigenlijk ook altijd wel een gebied in het midden. Dus toch de kleur rond te gaan, proberen we de nuance daarin te vinden. De pop deelt persoonlijke teksten van beziekers. Zo nodigt ze elke keer uit om mij naar je eigen te zien. Er is een vrouwenstem en die vertelt wat voor haar nuance bestut. En ze had dan dingen, sites zoals maar ook in gesprek gingen, het net altijd een 4-voet ziekje, maar eigenlijk lokaal om die heen, beloek meesken erbij, maar eigenlijk vooral blauw dus maar ook praten en probeer je dus nou ook te groeien. Aan de eind van de week hoopt de bibliotheek dat de pop helemaal vol kleur zit. Het kunstwerk is nog op 23 maart te beginnen in Kolm.